De meer ik de Bijbel studeer, de klarer kan ik zijn dat het einzige wat mij kan terughouden, of dat im Glauben is, of in een leven, of wo immer, het einzige wat mij terughouden kan, dat zie ik zelf. Dat is niks anders. En Reimer 8, vers 38 en 39, dat zegt het, ik zie mij zeker, dat zegt Paulus, ik zie mij zeker, dat niet dood oder dat leven, nicht Engel oder Gewalten, nicht jeden wird oder Zukunft, nicht die Welt über uns oder die Welt unter uns oder irgendeine andere Kreatur uns von Gott seine Liebe scheiden kann, die in Christus Jesus unseren Herrn ist. Dann will ich noch ein anderer Vers lesen. In Johannes 5, Vers 14 und 15. Ik wil van daar 13 aanvangen, 13 tot 15. Dit schreef ik u, dat je aan God zijn zin geloven, dat we weten, dat je weten, dat je dat eeuwige leven hebben. En we kunnen ons zeker zijn, dat hij ons hieren dat, wanneer we hem nog wat vragen, dat nog zijn willen is. En wanneer we weten dat hij ons hiert, wanneer we hem wat vragen, dan weten we ook dat we dat hebben aan wat we beten. Dat zijn een paar zeer, zeer klare vers. Dat is niets wat ons van leven trennen kan. De geloven, die schaft durch je leven. En dat is rein niets wat ons van een leven trennen kan, zegt hij. Twee verschillende versen wat. En veel Christ, die heeft God de schuld voor alles. Oh, dat is, God heeft dat zo toegelaten. God heeft dat zo gewild. Wanneer dat werkelijk rein bloß einem seine Schuld ist, aber das gibt wat auf, die Schuld ab selbst zu nehmen. Dan in Johannes wordt het van reed dat we weten dat we kriegen wat we nog zien willen beten. Nou, wel weet ik of dat zien willen is. Vielleicht is het niet God zien willen geweest. Wie had het woord Gottes, de Bijbel, dat we God zien willen weten. We weten wat God zien willen is. Aber wenn wir zu viel sind zum Studieren, dann fragen wir nach alle Handen weten nicht von, ob das Gott sein Willen ist. Aber das hat mit Vielheit zu tun. Der einzige Mensch, der mich kann zurückhalten, das sie ich selbst. Und das wird eine große Ermutigung, als ich das erst ansehen darf. Eerst eenmaal als ik geloof dat God staat daar boven op de hemel en wanneer ik zeer nog slimmen kan en ik genoeg goede dingen heb, dan schroef hij de kroon op dat hij zijn op mij afschelen kan. Maar wanneer ik vielleicht een beetje slecht wird geweest oder nicht zeer nog gepraat heb, no, dan kan ik niet aan dem zijn niet hebben. Dat is dus wie je leert zijn. Dat is dus onze Abbringung in onze Erfahrungen, ons geleerd hebben. Aber das ist nicht die Wahrheit. Die Wahrheit ist, dass wir kennen die Wille Gottes weiten. Wenn uns das an was fehlt, dann sehen wir im Wort, was wir weiten, ist das Gott sein Willen, ist es nicht. Wenn wir weiten nicht erst, was wir danach noch fragen, wir wollen in Gott seine leben, wir wollen andere leben, als Gott sagt. Als das Gott sein Willen, dann können wir da noch fragen, dann weit wir das haben. Jesus hat das all für uns betont. Jesus hat alles für uns betont. Und nu ist da nichts, nicht mal die Engel im Himmel. Nicht die Devils, die Welt unter uns, das redet von der dieblichen Macht, die Welt über uns, das redet von Gottes Macht. Da ist nichts, was uns kann. Und Menschen, zoals ik ook veel gedaan heb in mijn leven, dan wil ik immer andere schuld geven. Dan heb ik hem wat gebeten, ik had het niet gekregen, nou dan is het niet God zijn willen geweest. Hij heeft niet wilt hebben dat ik dat zal hebben. Oder
Some Menschen sagen wel, die waren leicht dal en die hullen immer andere Ding vast. Na, mijn vader had dat zo en ik had op het met gearven. Nee, wat die vader die aangedaan heeft, dat heeft niks met dat te doen. Dat heeft Jezus alle betoeld. Voor dem ook. Wat du met die zelf zegt, dat is wat telt. Also, de einzige mens, dat einzige ding hier op eerd, wat die en mij kan houden, van wiederkomen, dat zijn ik en du. Ik voor mij, du voor die zelfs. Dat is het ganz einzige. En als ik dat eerst wat te zijn krijg, dat ik zie de einzige, wat mij kan weghouden van wiederkomen, dat is een vrijheid in Christus. Wenn mijzelf kan ik ändern. Ik kan dingen ändern in mijn leven, dat ik mij niet meer wil van Gottes lief weghouden. Ik kan dingen ändern in mijn leven. Want dat weer is, dem kan ik niet ändern. Want hij niet wil, ik kan dem niet ändern. En ik wil dem ook niet ändern. Dat is op de hem zelf. Maar wanneer ik dat zie, dan kan ik dat ändern. Wanneer ik mij weghoud van God zijn bastet voor mij. Wanneer ik mij weghoud van de zenuwen wat God heeft. En de life wat hij mij geven wil. Dan kan ik wat daarmee doen. Dat is een vrijheid. Wanneer we dat eerst zijn, zo'n mensen wat alle schuld op God schuiven, oder op dem duivel, oder op vader, oder op moeder, oder op zo wat. Die mensen hebben schwaar het leven. Wenn ze kunnen niks meer doen. Wat passiert, en ze kunnen niks meer doen. Maar dat is niet wat het woord Gottes zegt. We moeten de schuld op onszelf nemen. Ik moet dat aanzien. Ik zie de einzige mens wat mij kan zo merken als ik zie. Er is geen andere. Ik kan Gottes hulp breken wanneer ik dat lood. Maar wanneer ik dat niet meer lood, kan niet meer God mij helpen. Hij wordt niet met geweld. Wanneer ik dat niet lood, dan kan niet meer God mij helpen. En dan wordt dat evil wat in deze wereld is. Deze wereld is vol evil. We leven hier in een zinvolle wereld. En dat evil wordt op mij komen. Maar wanneer ik aanzie dat ik zie de einzige wat mij kan terughouden, dan kan ik daar wat met doen. Dat geeft mij een vrijheid. Dan is mij dat een dood. Want mijn vader heeft niet, maar wanneer mijn vader mij verslepen heeft en niet lief geweest. Dan is mij dat een dood, wanneer mijn mama geen lief gehad heeft. Dan is mij dat een dood, wanneer mij in de school immer is bovenaan gehakt worden. Dan is mij dat een dood. Want ik kan dat ändern. Ik kan anderen de lief bewijzen. Ik kan de lief van Christus ervolgen. Ja, wat de vaders en moeders de einem gedaan hebben, de ervaringen wat einer bij jong gehad heeft, die zijn in einem zijn geloven ben. Die merken dat zo, einem zo geloven als einer dat. Aber einer zelfs, als de einzige wat einem abhouden kan. Wanneer du wirst wiederkommen, da studieren, da zijn wat de Bibel zegt. Lees die doorop dat du wellig best te ändern, du wellig best in geloven te ändern, wenn dat niet met de Bibel stemmt. Dan wirst du wiederkommen, dan word ik wiederkommen. Wel we mutig wieder ons in de leven aaneven, dat we kunnen naar hulp zijn hier op hier, dat we een mens zijn, wat de mensen ram ons worden zijn, die mens is wat weet. Wenn durch dit worden alle mensen weten of die Gottes Kinder zijn, of die lief hebben, einer dem anderen.